Dit is een foto van 1972. En dat was in maart en toen was het rood koud. En toen werden wij kampioen in Wiens. En we zijn nog steeds een hele hechte ploeg. Ook allemaal dezelfde leeftijd een beetje. En zo zijn we nou dus opgegroeid en lekker allemaal oud geworden. En nog een beetje gezond gelukkig. En, ja, dus we maken er nou echt een gezellige middag altijd van. Maar wel eens gezegd worden hoor. Ja. Dat de eenheid nog altijd. De eenheid. Ja. Maar hoe kan dat dan? Ja, dat komt zo een keer. Maar, Je krijgt contact met elkaar en dat klikt. Nou, en dan kom je volgende week weer, nou, dan is het weer klaar. Ja, is het gezellig, altijd weer even bijkletsen. Wij komen dan niet elke week, maar regelmatig. Straks is dit afgelopen, het eerste van ons. En dan gaan we in onze privéhoek, in de kantine, met elkaar patat eten. En even wat drinken, Happy. Ja. Lekker wijntje erbij. Lekker wijntje. Nou ja, wij zijn dus allemaal wel trouwe kijkers naar het eerste. Dat is hartstikke leuk en gezellig altijd. Let je hem nog wel op de wedstrijd? Of Ja, zeker wel. Nou even niet, maar zeker wel. Ja? Maar we kletsen ook wel goed bij hoor. Kijk, we hebben tegenwoordig, dat had je vroeger natuurlijk ook niet, maar we hebben nou van die mooie scoreborden. Dus we missen wel eens 2 doelpunten. Maar het scorebord houdt dat voor ons bij. Nou, 2 nog meer. we hebben altijd enorm veel plezier gehad vroeger. Ja, wij hadden vroeger een clubhuis van oude Keet. Die hebben we toen met z'n allen die opgebouwd. In de vakantietijd. Al die vakantiedagen die zaten in dat clubhuis. Ja, dat was geweldig. De eenheid. Ja hoor. Ja. Je bent een beetje te laat? Of, Nou, nee hoor. Ik ben nooit te laat. Ik had wat andere bezigheden, dus ik kon hier niet eerder wezen. Nee, oké. Nee, jongen. Maar jij zit ik in het kampioensteam van 12 Nou, kan je wel zeggen, ja. Ja. Ik denk dat ik een van de oudste leden ben, 70 jaar lid. Toen korfbalde daar Blauw-Wit Wiens. En die hadden zelf geen veld. En die kregen dan een stuk beschikbaar grasland van de boer, die er tegenover woonde. En ze hadden ook geen kleedgelegenheid, dus we stonden tussen de koeien in de schuur. We moesten van tevoren de schapenkeutels eraf halen. We hebben nou het korfballen in 2 vakken, maar toen wij speelden met z'n allen, hadden we het korfballen in 3 vakken. Dat wil wel saai, of net zo'n middenvak? Nee, dat was zeker niet, want er kwam de bal al 2 keer heen en weer. En dan moest je vreselijk veel lopen. Nou, daar hadden we de mannen voor. En wij mochten even steunen en dan was dat sjouwen en dan moest die bal... Dus dan kwam er nog zo'n stuk bij. Topscorer? Ja, weet ik niet. Dat weet ik net. Nee. Ik weet er net bij. Dus, Ik hoor ze erin en ik tel niet. Nee? Nou ja, er zijn mensen die horen boeken bij van hoeveel ze scoort haar. Nee, dat heb ik niet. Nee, oké. Maar wel makkelijk scoren. Ja, ik heb wel losse handjes. Ja, Ja, maar de bal. Al mooi plat schot. Ja, plat scoren. Op 3 meter afstand en dan was het wel helder. Ja. Verder niet hoor. Nee, maar dan moest er veel lopen. Wat is dat dan? Wat is het? Het korfbal? Is dat het speeltje? Is dat met de man spelen? Nou, die man, dat weet ik niet. Ja, dat is natuurlijk wel leuk, maar alles met elkaar. Dat dessert, de gezelligheid, het speeltje natuurlijk. En we hebben dus in onze goeie ook vrij hoog gespeeld. En dat is natuurlijk ook wel leuk. Ja. En wat voor taak hier in het veld? Je bent geen korfbals, hoor ik. Oh, sorry. Nee. Want wij hebben geen taken. Hè? Oh. Je hebt aanvallers en verdedigers. Ja. Maar niet zoals met voetballen links die links. Maar wie je beter in de aanval of in de verdediging? Verdediging, zeg. Dat is wel een heel slimme vraag nou, toch? Ja. Op naar de tweede helte? Ja, zeker. Jou hebben we net in het kampioensteam spelen? Nee, ik ben letterkant. Ik ben in het 80 ben ik gekomen. Oké.
Maar mijn man speelde hier, dus toen ben ik hier kwam. Ja. En nou ja, hier doe ik het nog zelf net meer, maar het speelt prachtig. Dat wie vroeger in je leven. Je dient er alles voor, je leert er alles verstaan. Nou, je weet dat kon net, want het moest kopen. Zelfs training, hè, dat kon net worden. Nee, hè? Nee. Dus je bent wel aardig fanatiek. Dat is zeker weten. Niet alleen in goede tijd, dat vind ik dus heel belangrijk. Ook in hele slechte tijden. Daar hebben we natuurlijk ook mee te maken. Hè? Mensen verloren door ziekte enzovoort. En dan waren we er. En dan groei je toch naar elkaar toe natuurlijk. Hè? Dat is gewoon zo. Lief en leed. Ja, inderdaad. Ja.